We verlaten de kust en rijden over de prachtige Utenica-pas, het binnenland in. Aan de andere kant van de bergen verandert het landschap drastisch in een semi-woestijn. Oudtshoorn is overduidelijk de verenhoofdstad van Zuid-Afrika. Op de Highgate struisvogelboerderij wordt zowat alles van de vogel verwerkt. De veren tot kleurrijke plumeaus en de sterke eierschalen worden tot mooie kunstwerkjes gegraveerd. 20 kilogram en dat is wat die struisvogels nou weegt wanneer hulle broei op de eieren. Een ei komt overeen met 24 kippeneieren en het vlees is een delicatesse. De struisvogel is de grootste en zwaarste loopvogel. Hij heeft krachtige, lange en kale poten. En beschikt over een relatief kleine kop, maar erg grote ogen. Blijkbaar voelen er zich nauw verwant met deze bijzondere dieren. In de Buffelsdrift Game Lodge brengen we de nacht door in de super deluxe tenten. Ze staan ver uit elkaar en gaan op in het landschap. Impalas en kudus voelen er zich in ieder geval erg goed thuis. De lodge is gelegen aan een natuurlijk meer. Wanneer de zon ondergaat komen de nijlpaarden grazen op het omliggende land. Een van de mooiste autoroutes in Zuid-Afrika is de route 62. Net als de route 66 in de United States is dit een bijzonder traject. We rijden door een ruig bergachtig gebied met diep ingesneden ravijnen. Wanneer we Kaapstad naderen wordt het landschap vlakker en maakt de wildernis plaats voor wijnranken. We zijn al zeer vroeg op weg naar de Tafelberg, maar de donkere, laaghangende wolken beloven weinig goeds. Toch wagen we onze kans en nemen de kabelbaan naar de top. Eenmaal boven zitten we in een dikke mist. Op sommige momenten is het zicht minder dan 50 meter. Aan één kant kunnen we gek genoeg wel tot aan het strand kijken. Alle andere kanten is het alleen maar grijs. Het is er koud en dus houden we het er snel voor bekeken. Terug in de stad maken we een ritje door de Bo-Kaap.
Het is een schilderachtig deel van Kaapstad, dat voorheen bekend stond als de Maleisische buurt. Iedere familiewoning heeft zijn eigen kleur. De inwoners zijn meestal afstammelingen van slaven die door Nederlanders en Britten ingevoerd werden. Het kasteel de Goede Hoop is een fort. Het werd in de 17e eeuw in opdracht van de VOC gebouwd en is daarmee, na Rustenburg, het oudste nog bestaande Europese bouwwerk in Zuid-Afrika. Het Victoria en Alfred Waterfront is het historische hart van de haven en is een belangrijke trekpleister van de stad. Gelegen aan het water tussen Robbeneiland en de Tafelberg geeft het de mogelijkheid voor bezoekers om te winkelen, op restaurant te gaan en te genieten van de vele randactiviteiten. Vanuit de Nelson Mandela Gateway vertrekken we naar Robbeneiland. Het hele eiland staat in het teken van de gevangenis waar de politieke gevangenen in de kalksteenmijn moesten werken. Het is een troosteloze omgeving. De politieke gevangenen moesten slapen op de grond, met een enkel deken om zich te verwarmen. We rijden naar Parel via Franshoek. Hier vestigden zich de Franse hugenoten. In Parel bezoeken we het taalmonument. Het symboliseert de Afrikaanse taal. Vanuit Europa komen de talen Nederlands, Engels, Portugees en Frans. Dit zijn een aantal pilaren. De talen van de oorspronkelijke bevolking worden voorgesteld door 3 rondavels. Via slavernij komen daarbij nog talen als Maleisisch en Indisch. Een brug verbindt al deze talen en vormt letterlijk de basis voor het Afrikaans. De Afrikaanse taal wordt voorgesteld door een 56 meter hoge zuil. Stellenbosch is genoemd naar Simon van der Stel, die het gebied verkende. Nog in datzelfde jaar vestigden er zich de eerste kolonisten. Het is daarmee de oudste Europese nederzetting na Kaapstad. De stad is vooral aantrekkelijk vanwege de vele oude huizen in Kaaps-Hollandse stijl. Met name de Dorpstraat is schilderachtig te noemen, met Oom Samische winkel. De vele eiken zijn een overblijfsel van de grote behoefte aan eikenhout in de begintijd van de wijnboerderijen. Hier is een van de bekendste universiteiten van het Afrikaanse continent gevestigd. De Universiteit Stellenbosch is hoofdzakelijk Afrikaanstalig, een situatie die fel omstreden is in regeringskringen. De druk is groot om op Engelstalig onderwijs over te gaan. Een sloppenwijk van 60 kilometer lang toont de andere kant van de Kaapprovincie. Na een stormachtige nacht rijden we naar Kaap de Goede Hoop. Gelukkig is de kustweg open. We rijden langs verschillende baaien en houden even halt in Houtbaai. Het is een heerlijke plaats om te vertoeven. Het ligt mooi in de kom van een baai, beschermd door de bergtop de Sentinel. De kustweg is een van de meest spectaculaire kustwegen ter wereld. Rijdend over de weg slaat de branding diep onder u op de rotsen. Op verschillende plaatsen rij je pal langs de bergwand van het kaapgranieten gesteente.
Zwartvoetpinguïns die onder huizen leven of onder auto's zitten. Dat is waarom het dorpje Boulders bij Simonstown wereldberoemd is geworden. Het ligt ten zuiden van Kaapstad. De zwartvoetpinguïn heeft een zwarte rug en flanken en een witte buik en keel. De vleugels zijn aan de bovenzijde zwart. Ook de kop kent een zwart-wit patroon. Opvallend aan deze pinguïn is een naakte roze vlek die boven hun ogen richting de bovensnavel loopt. We rijden nog verder richting de Kaap. Het uiterste puntje was eigendom van een Engels echtpaar Smit. Bij hun overlijden hebben ze het gebied geschonken aan de staat. Hun huis en de 2 huizen van hun slaven staan er nog. Bij de Kaap aangekomen kan je met een kabelbaan naar de oude vuurtoren gebracht worden. Het weer is al flink uitgeklaard en het uitzicht op de Kaap is dan ook prachtig. Het is traditie om op de Kaap het glas te heffen ter afsluiting van een fantastische reis door een prachtig land dat Zuid-Afrika wel is. Daar is een plek waar een mens van zijn vracht kan laten rust. Waar sy sinne oor lewe en dood beslis. Waar voetspore in die stof met snel weer verbind. Sy is die moederland en sy sal sterf vir haar kind. Daar is iets in Afrika, ja daar is God, jy moet net vra. Meer as jy oog kan sien hier in Afrika.